Band die het in de buik stoom binnen krijgen van Joert al een monument in Oudegeer Smellingelaan. Zo'n vliene hier kunnen ouden van een stilbandje het band registreren litten. En daarmee wordt het bandje Joert al ook heel niet meer erkend. Bij de protestantse stichting Sint Agatha-kerk in Oudegeer vonden ze tijd worden om stil te staan bij de band, die het stil op de vrouw bracht binnen. Familie van Hal uit het dorp kwam bij de gemeente met het idee voor de stien. Het is ons idee geweest, maar we hebben het eigenlijk geprobeerd hier te realiseren voor alle inwoners van Oudegaar. En niet alleen maar voor ons. Ons kind ligt ergens anders begraven, maar hier liggen denk ik een heleboel kinderen uit Oudegaar begraven. En daarvoor hebben wij dat initiatief genomen om dat een plek te geven in deze dorpsgemeenschap. Kunstenares Roelie Woudwijk maakte de stien. Zij is heel blij met het eindresultaat. Het is altijd even afwachten hoe het uitkomt als je het thuis maakt en het gaat naar de plaats toe. Maar het heeft echt iets beschermends nu. En straks in het voorjaar dan komen de bloemen allemaal die bloeien. En dan wordt het een heel kleurrijk geheel. Iets wat wel verdrietig is. Het onderwerp is heel verdrietig, maar toch eromheen is het heel mooi kleurrijk. En, dus ik ben wel tevreden. Het is ontzettend mooi geworden. En de hele voorbereiding, het gesprek met de kunstenares vooraf, dat was heel plezierig, heel prettig. En nou, als je het resultaat nu ziet, dan zijn we alleen maar heel blij dat het er is. De plek is heel mooi gekozen. Mensen lopen er langs en je staat onwillekeurig stil dan, om het even te lezen. Ja, mooi.